op pensioen, het beste land van hier, het Frieske land vol eer en roem. Dit is de beste man, maakt het lekkere knoflooksaus. Ja, garlic saus. Garlic saus. Ik vind het machtig hoe dit hier op de authentieke manier maken wordt. Gewoon, het is zomermaas, beste morgen in Amet. En ik wil nog graag even hier de zonsopgang wil zien op het strand. Nou, ik ga weer lekker mediteren. Prachtig. Van de morgen heb ik er een paar extra vrienden bij. Niet heel te beginnen spelen. Laatste keer Amet, laatste morgen. Ik vond je fijn. Ja. Heel fijn. Hier word ik zeker wel weer omkomen. Ik zie het fijn voor. Hier lekker smoothie matje. Van Mem en mij. Fijn dat we deze keuken hier boeken mooi hè. Dus deze leven vangen hier en daar en daar. Ontbijtje matje voor de rest van de mensen. Nou, jullie wat net, maar Sjoeke Intema en ik en Lucky. Check machine draaien. Oh, dat is goed. Oh. Mem en ik ben een citytour aan het wandelen en ondertussen krijgt Mem hier les om het ding in de kort te knopen. Zij hier een heel soort maken. Maar ik moet eerlijk zeggen, dit valt nog net mooi. Ja. Mem en ik binnen op een citytour. Door het dorp, dus echt de lokale mensen. We hebben dus correct leerd hoe we vlechten mooie. En nu gaan we naar de volgende. What's next stop, Lucky? Okay, we go for the cow. We go for the cow. Oh yeah. Witte barretjes. One and one the little bit. En een dikke barig. We grow this one. This is Produce baby. voor de meat. Produce baby. Oh. $900 for one this one. Dollar. Yeah. How about you? One cow. One How much? cow, I think. Hij neemt dus mooi terug het warm. Maar hij heeft al zo, het ben al je reciever niet weten. Dus het giet eigenlijk, hij biedt een hele mooie tour om de meesten ries te gaan. Maar dat giet dus eigenlijk al naar zijn eigen familie, is het idee. Dus dat is wel een mooie idee. En, Hello, lucky family, lucky life. dus zo geven we toch het warm en we willen het maar op je opkomen. Mooi nemen in het dagelijks leven hier. Het is een prachtige uitplukte wanne moet ik zeggen. Ik denk dat hij aardig wat gevechten gewoon heeft. Dus kijk, ik vertel hoe het zit met alle benden. En dat bedoel ik echt de vervuilde rotzooi die hier een soort in Bali is. En hij zei van ja, want ik heb hem al een paar keer gezegd van nou nergens het om. Ze kunnen wel eerder wezen, ze toch heel weinig. Dus ze zijn net heel druk hoe daar. Maar dan kan je toch zeker wel die troep verzamelen. Dat zit trouwens een barig. Maar hij kreeg uit van, het punt is eigenlijk, ze kunnen wel verzamelen, maar dan hebben ze een vuilniszak voor rotzooi. En dat kan ze dus net kwijt. Daar moeten ze dus van vertellen, omdat het afval kwijt eruit zien. En daar hebben ze het heel net voor, want ik al is het maar 20k, dus het is €1 of zo. Dat moeten ze gewoon broeken voor het eten, want daar is het dus te eren voor. Dus daar zit het probleem bij de meesten. Nou is het in die familie dat het wel kan. Dus ja, als je dus zo'n huis hebt, zoals deze familie,
Dan heb je dus misschien voor die 20.000 om 20.000 roepia natuurlijk. Dus dan heb je dat wel, maar oors waarschijnlijk net. Nou ja, dit is het echte leven van Bali. Oh, hij krijgt ontdekt, dat is een prachtige ladder. Ja, die jit hier ik een ladder. Dus het Bali-Indonesisch en het Friese Nederlands, het komt toch aardig hoor in. We gaan naar de waterval en we hebben hier al een mooi uitzicht van boven. Prachtig hier. Hebben ze al helemaal inburgerd. Tjeu maar weer. Very comfortable. En wat zien we dan? Een hele mooie waterval. Dit is de waterval Sing Sing. Hier rennen met mijn ik door de riesvelden. Het is mooi. Echt adembenemend. Ik kan je de hele dag wel omheen bouwen. Het is op en daar, het is oerol ries. Stil is het hier. En het uitzicht. Ik kan er van alles over zeggen. Het is een gevoel dat ik net goed beschrijven kan. En de reden waarom we hier binnen, ik ben hier 1 keer geweest toen ik mijn siep in Bali weer. En ik ben 1 keer vaker geweest en toen heb ik dus zulke mooie herinneringen overhouden. Dat heel vaak, als ik ergens de vraag kreeg van, nou, waar was het wezen? Dan weer het altijd hier. In Jatilubi, nou ja, de Ries-terrassen. En nu ik dus weer in Bali weer, dacht ik, dus 1 plek waar ik weer op ziekje wil. Misschien werd ik heel erg teleurgesteld omdat ik er altijd zo'n geweldig idee hoor hier. Maar het kriebelt me oerlijk in mijn lief. Dus het zou ook nog. Dit is zo mooi jongens, dit is zo mooi. Ja, ik kan het net zo goed omschreeuwen. Het is net echt mooi, maar de stilte, de rust, die het uitstraalt, maar ook hoe stil het letterlijk is. Het simpele, het groene en hier en daar een heel zakje mooi ko. Ja, je merkt ik de meesten die hier binnen, het is al hier, ze zijn al hier stil, ze zijn al hier rustig. Iedereen met zijn adem ontnaam, zeg maar. Wauw. Yes. En hier in Grauwberg. Niet op de dekkel. En dat denk ik niet. Ja.
En de pannenkoeken weer boven. Nom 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 nom. Wij hebben hier het boat vol. Nee, nee, maar ik zal even een bak zo eten. Oftewel een soort van Indonesische hinnesap. Mixed met wat noedels. En hin en oi, de tofu skippen we. En meatballs. Ik ben bereid. Mem zult ik beleven. Nou, waarom zitten we al? En dat is wat niet het stukjes. Ik weet het, het stukjes. Stukje rijst. Best wel op de roem, maar dat doet er niet aan bewerken. Ja, nou, huppatee, sandal erbij. Sandal erbij. Ja, geweldig. Sap er nog in. Nog een beetje sap nog in. Ik vind dat al helemaal zo lekker vind. Maar goed, we eten hier alles op. Sap heb ik eruit worden. Deze man vertelt dus hoe de koffie en de thee maken wordt. En die beestjes die erachterin, die fretten eerst die koffiebienen op. En als er het uitskieten heeft, dan wordt het dit dus. Maar dat de skier maken we, want dit is dus poepmenuut. En zo maakt je het cafeïnevrij. Wij ben je bij Tandelot en we krijgen direct mooi het heilig wetter en Rietsenvlies gezicht worden wij ons. Wij je zegenen. Dit is de tempel Tanalot. En die tempel die staat hier in het water. Dus je kan het erin rennen en dan kan je een zegen keepie als het ware, want je bent wel even een donatie aan. En dan van de poppen is het weer een heel mooi plak om de seizoenengang te zien. We zijn voor zeggen, hebben we deze keer geen stress om een mooie zonsondergang te zien. Want het is helemaal potdicht bewolkt. En we ben net in gaan zijn, jongen. We kunnen eindelijk erin. We hebben 2 uur vertraging. En dat is het eerste vliegtuig. Dus dit was een 2 uur plan naar Jakarta. En dan is het de vraag dat als we ons vliegtuig internationaal wil hebben van Emirates. Want we moeten alles weer uitchecken, we moeten inchecken.
We moeten security, we moeten door de immigratie. En met de draven. Ik hoop niet dat we hoeven te draven, maar op het heli zien we dat wel matten. En nou ja, dan hebben we nog een vlucht. Want we hebben de eerste van Emirates. En dan Ja, dan laat je nou nog. En dan moeten we nog een keer. Dus als we de eerste missen, dan missen we het waar. Ja. Wat een avontuur. Op een mooi punt net.